Ja, ik heb een beetje schrik om naar binnen te gaan, hè. Merci, hè, madame Moerman. Ja, vind je Moerman zit er toch wel weer in het Vlaams parlement, zeker? Ha, ze zijn hier goocheltruc. Hier is de factuur laten verdwijnen en nu is zichzelf ongetuverd van parlementair onzichtbaar naar parlementair onschendbaar. Ja, de angstje in de hangmat van het parlement. Ja, pas op. Straks is er natuurlijk wel een proces onder de benen als ze niet openbaast, hè. En ik kan me wel voorstellen dat ze hun enkelband niet goed accordeert met een dupjeisje, hoor. Of dat ze bij de open VLD een fractievergadering moeten halen bij Fietsje Moerman thuis in Leuven Centraal. Maar kijk, die post was eigenlijk beloofd hier aan Hilde Dieriks. Ja, dat was beloofd door Bart Somers hemzelf. Ah, ja, als Bart Somers iets belooft, ga ervoor. Vraag het maar aan de meisjes in Mechelen. En dan moet ik hier bij dat schap een tandlood in trekken, zeg. Zie je toch, ze zal niet goed gesluipen, hè? Maar hier, ik hoorde de geur die er heel de nacht zit bestoken met sms'jes dat ze moest zijn. Ja, dat is typisch met de open VLD, hè. Ze willen er eigenlijk een half open VLD van maken. Open aan de bovenkant en de rest moet ze in het boel aan. Dan hoop ik, hè, dat Hilde mij straks beter behandelt dan de open VLD u behandelt, hè. Ja, en dat ik wel een spiertje krijg voordat ze mij een tand trekken.